そういう開放感は非常にありますね、ええ、ただ歌舞伎の場合ある程度の制約がありますから、その制約の中で自分を生かす楽しみっていうか、要するにその方が逆に難しいわけですね。難産何にもなければ非常に楽ですよね。解放感の楽しみ、ある代わりにその苦しみが、歌舞伎で味わう苦しみが苦しめない。歌舞伎の楽しさっていうのは、ある程度決まって、パズルみたいなものって決まった中で、それをいかに自分を生かすか。同じことをしてても、僕と違う役者とではまるで芝居が違うように見えてしまう。そうすることが非常に楽しいわけですね。In het klassieke dansdrama Dojoji verbeeldt Takao Kataoka het zorgeloze bestaan van een levensgenieter, zo'n 200 jaar geleden. Door de nadruk op dans en muziek blijkt Kabuki hier nog het meest op ballet. De mimekunst van Takao en de tekst van het lied beschrijven een drinkgelag in de lente. Het lied spreekt van de lentebloesem. Bij het neerdwarrelen lijken de blaadjes op bootjes die de rivier afvaren. In Kabuki is de waaier een requisiet met veel mogelijkheden. Eerst deed hij dienst als sake-kruik, nu is hij een kopje. Na elk kopje sake lijken de meisjes nog aantrekkelijker. Takao doet een verlegen jong meisje na. Terwijl het meisje met een pluimbal speelt, waarschuwen de muzici het publiek voor de wispelturigheid van vrouwen. Bij elke kabuki-voorstelling wordt de acteur voor het oog van het publiek geassisteerd bij zijn kostuumwisselingen. Soms betekent dit een verandering van rol. Soms, zoals hier, gebeurt het alleen voor het effect. Takao haalt een bal uit zijn mouw. Hij voert een dans op die in elk van de vele versies van Dojoji voorkomt. Net als bij ballet geniet men van de herhaling. Kenners waarderen de subtiele verschillen in interpretatie. Dojoji の中に入ってて、どの女性が見ても自分と共通する、あるいはどの男性が見ても自分の見た女性の中のそういう面である。だからいろんなものが集まって、ですから女形にとって道成寺をやるっていうことはとても課題の深いことだし、意味の深いことですし、2、3歩歩いて例えば1歩下がって落ち着いた時に500
500キロ旅をしてきましたよっていう時、たたた長いこと歩いてきましたっていうふうに思って、本当に思える。それでやって見てる方も、ああ長いこと旅をしてここへ到着したんだなと思って、ここへあるところへついて、私はこういう人間ですって言った時に、はるばる来た、あるいはあの世から来た、でこの世からあの世へ行く、そういう感覚っていうのが、お互いに観客とそのやってる方とが本当にそういう同じ想念を考え方を持った、ちょっとクロスした時にそれが本当にそう見える。Tamasa Woro is een bekende onagata, een specialist in vrouwenrollen. Onagata beelden de wereld van geisha's en theehuisjes uit. In het dansdrama Dojoji speelt Tamasaburo de rol van een mooie jonge danseres, Hanako. Dojoji, het dansende meisje bij de Dojo-tempel, is gebaseerd op een oude legende over de ongelukkige liefde van een jong meisje. In de steek gelaten door haar verloofde, die priester wil worden, wacht de geest van het afgewezen meisje op een kans om wraak te nemen. De geest van het meisje verschijnt in de persoon van Hanako. Momenten van rust, kleine bewegingen vlak bij de grond, de sjaal met het insigne van de acteur en de kimono die het lichaam bedekt, zijn essentiële onderdelen van de kabuki-esthetiek. どういうものを目指して修行させられてるのかちょっとよくわかりませんけれども、そうとにかくまあ見たところのバランスは違いますよね。で跳躍とか地面から離れるっていうことを結構しますね、バレエの場合。だけど日本の場合は地面にいながら離れてるイメージを、Dojoji is als een gedanst gedicht, met vele nuances. Het drama belicht verschillende aspecten, van tederheid en verdriet tot boze bezetenheid. Hanako herinnert zich haar verloofde en de liefdesbrief die ze hem schreef.
Dit speelse gevecht speelt zich af bij de Dojo-tempel, waar de nieuwe klok wordt ingezegend. Terwijl Hanako danst, raakt ze bezeten van de geest van het afgewezen meisje. In haar dans beeldt Hanako verschillende kanten van de vrouwelijke natuur uit. Zedig, hartstochtelijk, wraakzuchtig. Achter de schoonheid van Hanako als jonge vrouw schuilt haar andere persoonlijkheid, die van de slangenduivel. Ze is naar de tempel gekomen om het verraad te wreken. Als ze de klok ziet, komt de pijn weer boven. Aan het einde van het stuk, wanneer ze volledig is opgegaan in de persoon van de slangenduivel, klimt Hanako bovenop de klok en vernietigt die. De betovering is verbroken. Op elke gevouwen sjaal staan de insignes van de acteurs. Tamasaburo en Takao. Een paar gelukkigen in het publiek nemen ze mee naar huis als souvenir. Vormen van klassiek danstheater weerspiegelen de ideeën en waarden van de culturen die ze voortbrengen. Hun populariteit danken ze aan thema's die diep in de menselijke ziel verankerd liggen. De wereld van het danstheater is nog echter dan het leven van alle dag. Diepzinniger, tijdlozer, klassiek.